Ja, hallo en welkom bij Boos, waar we boze mensen onboos proberen te maken. En soms lopen de spanningen hoog op. Nee, we zijn er klaar mee. Henk, kom binnen, ik heb de politie al gebeld. Kom op, ik ben het nou helemaal zat. En soms lijkt het alleen maar zo. Maar altijd komt het goed. Hey, en deze week een hele rits gedupeerde, dus dat belooft weer wat. Oké, vandaag een zaak die op het eerste oog lijkt op een classic boos oplichterzaakje. Hè? Meisje houdt van paardrijden, verkoopt paardenspullen, maar levert vervolgens niks en is onbereikbaar. Dat kennen we. Maar dit blijkt toch een stuk ingewikkelder te zijn. Let op, want dit wordt een puzzelige wilde rit. Marije, Hallo. een leuke zaak vandaag. Absoluut. Namelijk eentje die gaat over de paardenwereld. Nou, dat vind ik helemaal leuk. Dat is ook hartstikke leuk. Is ook heel erg leuk, ja. Het is als volgt. Er is iemand in de paardenwereld en die verkoopt spullen aan andere mensen in de paardenwereld. Ja. En wat wil het geval? Ze levert niet. Ze levert niet. Nee, maar En we ze doen zegt ook nog eens dat ze iemand anders is. Ja, Nou, en het is echt dat leggen we ongelooflijk. straks even uit, maar Ja. dat doet ze al jaren. Ja. Daar maakt ze ontzettend veel geld mee. Dus wij dachten, nou leuk, er gaat iemand mee, maar niemand durft. Nee, want de paardenwereld is een kleine wereld. Iedereen kent elkaar. Iedereen kent elkaar. Dus iedereen wil graag anoniem blijven. Ja, en niemand wil zeggen, ik was de snitch. Precies. Nee, we gaan even bellen met een gedupeerde. Ja. Hi, je spreekt met Tim Hofman van Boos. Hi. Hi, hallo. Ik begreep, jij bent boos. Ja. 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 Wat is er aan de hand? Ja, ik had op Marktplaats beestbeschermers verkocht van de Equestrian in Stockholm. Ze gingen akkoord met €45 inclusief verzenden. Ja. Dus ik ging akkoord en op goed vertrouwen maakte ik het geld over. Daarna vroeg ik om de track and trace en sindsdien heb ik niks meer van haar gehoord. Classic. Ja. Toen heb ik aangifte gedaan bij de politie. Ja? De bank heb ik ingelicht en aangifte gedaan op haar gebruikte rekeningnummer. Ja. Nou goed, dus dat is dat. Heb jij haar nog gesproken? Ik heb haar geprobeerd te bellen, maar ze neemt niet op. Ik heb haar nog geappt, maar ze reageert niet op de appjes. Ik heb nog via Messenger berichten gestuurd naar haar. Reageert ze ook niet. Helemaal op. niks meer, nee. Oké, en dus wat wil jij nu? Ja, ik hoef niet mijn geld terug, maar ik wil wel dat er zij aangepakt wordt. Hoezo wil je je geld niet terug? Ja, het liefst wel, maar Ja. gaan we weer op dat zij gepakt wordt voor de daden dan. Ja, oké. Nou, dan gaan wij op pad. Ik krijg ondertussen een appje, zie ik hier op deze telefoon, met er is beweging in huis. Volgens mij gaat dat over waar Kelsey woont, hè? Ja, denk het ook, ja. Of waar ze vanuit zijn zaken doet. Dus ik ga ook ophangen en wij gaan er vandoor. Ja, nou heel veel succes en Ja. ik hoor het graag. Ja, en we bellen je later nog, ja? Ja, dankjewel. Oké, doei doei. Doei. Goed, verschillende mensen zouden dus opgelicht zijn door Kelsey en haar vele aliassen. Nou, de connectie tussen deze aliassen zijn de 2 rekeningnummers waar het geld naartoe wordt overgemaakt. En hoewel de achternamen op deze rekeningnummers niet Kelsey's eigen namen zijn, wijst dit toch naar haar. Zo staat 1 rekening op de achternaam van de vrouw die haar moeder zou zijn. Een alias dat Kelsey zelf ook regelmatig hanteert bij paardrijwedstrijden. De andere achternaam lijkt ook te behoren tot iemand in Kelsey's omgeving. En dat kunnen we zien aan een connectie aan diezelfde naam op Facebook. Nou, de gedupeerden verzamelen zich in een Facebookgroep. En het gaat telkens om een paar tientallen euro's per oplichting. Maar dat loopt op in de honderden euro's bij elkaar. En dat zijn alleen nog maar de mensen die elkaar op Facebook hebben gevonden. En omdat alles erop wijst dat Kelsey en haar directe omgeving hier iets mee te maken hebben, is het tijd om eens wat vragen te stellen. Want waar is Kelsey? Wie is Kelsey? Van wie zijn die rekeningnummers nou precies? En waarom wijzen die alias elke keer naar haar persoon? Goed. Nou, onze contactpersoon voor de deur die heeft dus gezegd dat ze thuis zijn nu. Ja, Wij spoelen ons onderweg. daarheen. Maar we willen toch nog even 1 belletje plegen met een andere gedupeerde. Hi, hallo. Hi, je spreekt met Tim. Hey, hallo. Hi, hallo. Hey, wij zijn onderweg naar Kelsey. Ja, En, ik hoorde het. Ja, ik had even het dossier voor me en ik dacht, we bellen jou toch eventjes, omdat jij ook wel een aardig verhaal hebt. Je bent ook opgelicht. Ja. Even de korte versie. Jij hebt dus €65 betaald voor een deken. Ja, een paardendeken. Ja. En via Marktplaats. Ja. En normaal krijg je dan zo'n track and trace, Ja. weet je wel. Als iemand het heeft opgestuurd. Ik was misschien iets te goed van vertrouwen. En toen voelde ik het al een beetje aan mijn water van, volgens mij klopt er iets niet. Ja. Want die advertentie bleef gewoon staan. Ah, En ja. toen heb ik mijn zus gevraagd om te reageren, om een bod te doen. En die kreeg gelijk reactie van ja, is akkoord. Nou ja, toen is het natuurlijk, op hetzelfde product.
hetzelfde product. Dus toen wist ik van oké. Maar ik begrijp dat die moeder al door enkele mensen ook benaderd is. En die het gewoon van op de hoogte is. Ja. Dus dat is wel shocking, vind ik. Maar goed, kansloos. Oké, wauw. Nou, we gaan een heel gezin op. Nou, ja. Ja. Oké, nou dankjewel. Ja. Ja, nee, top. Oké, succes. Ja, hè? dankjewel. En mocht je het geld alsnog gestort krijgen of we nieuws hebben, dan horen we het graag, hè? Zeker weten. Oké. Goedjes. Doei, doei. Nou, Nou, dit wordt gezellig, denk ik. Kan jij? Ja, matten met het hele gezin. Ja, precies. Wat samme. Ja, hier. Dit. Dit huis is het. Ik weet dus niet bij wat voor mensen we komen. Nee, weet ik ook niet. Geen idee. Dus misschien moeten we de auto even laten draaien. Mocht de pleuris uitbreken. Ja. Ja. Oké. Nou, ik ben benieuwd waar we terechtkomen. Ja, ik ook. En bij wie? Zou je naar de kat of zou je naar een persoon? Ik zwaai naar een persoon. Hoi. Hi, ik ben op zoek naar Kelsey. Nee? Woont u hier niet? Nee? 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 Oh. Wat is uw achternaam? Mijn achternaam. Hoezo? Uw rekeningnummer wordt dan gebruikt voor fraude. Nou, nee Voor hoor. oplichting. Nee. Is uw rekeningnummer eindigt dat op... Nee, en ik zou je ook echt vragen om van mijn oprit af te gaan. Ik heb hier niks mee te maken. Succes. U kent geen Kelsey? Ik geloof er helemaal niks Ik van. geloof er niks van. Nee. We gaan nu de rolluiken dicht. Denk het wel, ja. Maar dit zijn ze toch gewoon dan? Ja. Even kijken of we wat in de auto kunnen Zit zien. alles liggen. dicht. Gooi daar alles gaan ook dicht. daar gaan ook alle rolluiken dicht. Ja. Wat een grote scambuurt, denk ik. Omdat de vrouw die de deur net opendeed heel verbaasd deed en van niks zei te weten, vragen we een van de buren of zij Kelsey misschien kent. En die heeft een heel ander antwoord. Maar Kelsey woont hier dus wel. Dankjewel. En ook een andere buurvrouw bevestigt dit. Hey, ik ben op zoek naar een oplichter. Ene Kelsey. Een jonge meid, woont die daar? Weet je dat? Dankjewel. Nou, met deze informatie in de achterzak besluiten we een paar uur te wachten in de hoop dat Kelsey nog thuis komt. En 's avonds doen we daarom nog een poging. Oké, poging 2. Het raam is nou open. Kelsey? Ze zijn gewoon thuis. Ja, ze zijn Zag 100% zitten. thuis. Overal brand licht, de tv zie je door de rolluik gaan. Ja. Kun je het zien? Oh. Bel de politie als Nee. Ik vind het niet Ik wil grappig. horen van de buren dat Kelsey hier wel woont. Die woont hier niet. Maar je kent Kelsey wel? Ik ken haar wel, maar die woont hier niet. Oké, bent u haar moeder? Ik ben er niet haar moeder. Nee. Oké, wie bent u dan tegenover haar? Het maakt allemaal niet uit. Ik Ja, wil maar dat die Kelsey is gewoon een van de oprit oplichter afgaat. en haar moeder zou daarmee te maken hebben. Hoe oud is Kelsey? Ik Zij woon is bij de van... vader, niet hier. Bent u familie van haar? Nee, ik ben ook geen familie van haar. Oké, maar het is zo gek. Laat me het even uitleggen waarom ik hier ben. Ja, ik wil niet zo'n ding op mijn gezicht hebben. Ik heb daar geen zin dat in. doe ik hem even opzij. Zij gebruikt rekeningnummers van... Dat bent u, toch? Ja, waarom is het dan dat ik er voor het eerst van u van hoor? Nou, dat kan best, maar dan leg ik het u Is even toch uit. waar? Maar haar moeder zou haar helpen en dat is of een van de twee namen. Ja, die heet maar die helpt haar echt niet hoor, geloof me. Bent u haar tante dan? Familie. Maar Familie? Nee, oké, familie. wat ik begrepen heb, Ja. is dat de account, dat ze daar helemaal niet zelf niet in kan. Dat gebruikt wordt. Een of ander Facebook-account of zo. Nee, het is echt een marktplaatsaccount. Ja. En de politie is ook al involved geweest en die hebben als tussenpersoon gefungeerd, et cetera, et cetera. Dus wij hebben... Ik heb daar hier nooit iets over gehoord. Nee, nou dat Maar kan. ik heb zelf wel pas een akkefietje gehad. Ja? Maar dat was buiten mijn schuld. Wat was dat het Nou, Marktplaats was, daar kan ik niet meer in. En Ja. op een gegeven moment dan is er een klacht of iemand die te lang op zijn artikel heeft gewacht. Ja, En dan ben ik eruit gegooid. want u had zelf wat verkocht. Ik had zelf wat verkocht, ja. En welk artikel was dat dan?
Ja, dat ging over paardenspulletjes. Ik heb wat artikelen wel verstuurd en sommige niet. Nee. En die niet verstuurd zijn, die heb ik nu netjes terugbetaald. Oké, dus er is niks aan de hand. Oké, onthoud het even, want dit gaat over de zaak van Marielle. De gedupeerde die wij in de auto aan de telefoon hadden. Marielle had via Marktplaats contact met het account van ene Lizaira. En deze vrouw geeft nu aan dat dat haar account is, waarmee zij dingen verkocht. En dat is vreemd. We hebben wel mensen gesproken die hebben gezegd hier voor de deur te staan. Maar dat zijn dus de mensen van het akkefietje wat u afgehandeld heeft. Ja? Ja. En dat heeft niks met Kelsey te maken. Nee, niet dat ik weet. Nou, ik weet wel dat er een Facebook-account is van Ja? haar, een hele oude. Ja. Daar kan zij al jaren niet meer in. Is dat Kelsey? Ik heb geen idee. Ik heb hier ontzettend veel mensen die zeggen dat ze van haar nog geld krijgen. Dus u zegt zij wordt misbruikt dan? Ja, dat weet ik bijna wel zeker. Hoe lang speelt dat? Ja, jarenlang. 2, 3 jaar. En is zij naar de politie geweest? Voor Dat identiteitsfraude? durf ik niet te zeggen. Dat moet ik echt... dat durf ik niet te zeggen. Want ik heb hier 2 rekeningnummers. Hè? Blijf even bij me. Dan kan ik het gewoon even verifiëren. Eentje eindigt op... Die is gelinkt aan... Bent u dat? Nou, die voorletters die kloppen zo niet. Wat zijn uw voorletters dan? Van Karin? Ja? Ja. Kijk, die wordt gebruikt door aliassen zoals Kelsey en Kelsey. Dat is gemeld bij de politie vanwege mogelijke fraude. Daar heb ik nooit iets van gehoord of wat dan ook hoor. Echt niet. Dus, want het eerste dat ik daar van u van hoor. Oké, en eindigt uw rekeningnummer op... Heeft u Rabo? We hebben een Rabo, ja. Eindigt die op... Weet u dat? Nee. Oké. Nee. Is uw man... Ja, klopt. Ja. Want er is 1 gedupeerde terugbetaald €80 via deze IBAN. Ja, dat zou kunnen. Dat zou kunnen. Een hele tijd geleden dan, denk ik. Maar dat komt dus allemaal via Kelsey binnen. Nee, dat heeft mijn pleegdochter heeft daar iets mee te maken gehad. Hoe heet uw pleegdochter dan? Lizaira. Ja, Lizaira, die naam wordt ook gebruikt. Ja, maar dat is als het goed is afgehandeld. Dat is uw pleegdochter. Ja. Dat is niet Kelsey. Nee. Wat hebben die twee met elkaar te maken dan? Nou, allebei hier gewoond. Oké. Dus Lizaira is uw pleegdochter. Ja. En Kelsey niet? Dat is uw nicht of zo? Ja, ja. Dat is hoe zit dat precies? Dat is een dochter van mijn zus. Dus dan hadden we u... Hebben wij zelf contact opgenomen met de politie? Wat is er aan de hand? Ja, oké, die mensen die door dat gesloten marktplaatsaccount... Ja. Dat heeft Lizaira heeft daarmee te maken. Ja. Die zijn netjes terugbetaald. Dat kan de politie ook beamen. Dat is weer een heel ander verhaal dan. Nee, dat is hetzelfde verhaal wat ik toch net zei. Nee, u zei net dat u dat was. Want u had zelf wat verkocht. Ik had zelf wat verkocht, ja. Ja, afgehandeld voor mijn pleegdochter. Oké, via de politie? Ja, via de politie. Ging dat over een paardendeken Ja, kan kloppen. van €65? Ja, en een van €40. Dat is allemaal, die hebben de geld terug. Nee, maar Marielle heeft dat geld nog niet terug. Nou, dat kan ik u laten zien. Ah, misschien heeft u het overgemaakt, maar heeft zij het nog niet. Als u het even laat zien. Nou ja, dat staat er normaal tegenwoordig toch gelijk op. En inderdaad, we zien na wat gerommel achter de schutting op de telefoon van de vrouw een overboeking. En als we het bij Marielle checken, staat het toch opeens op haar rekening. Dat is fijn, maar we hebben ook de indruk dat mevrouw het op dat moment heeft overgemaakt. Heeft u een telefoonnummer van Kelsey, een goede? Nee. Spreekt u haar nog wel eens? Nou, misschien 1 keer per maand. Oké, maar kunt u niet zo vragen depressief dat ze gewoon... of Kelsey even contact met ons opneemt? Dan kan ze het verhaal even vertellen. Ja, dat kan ik vragen. Ja, als ik zullen ze spreek, want ik zeg al het... Kunt u haar bellen voor ons? Nee. Nee? Nee, ik heb met haar vader ook geen contact. Oké. En ja, misschien 1 keer per maand dat ze zelf een keer belt. Ik heb ze ook al een tijd niet gezien, moet ik zeggen. Ja. Maar heeft zij aangifte gedaan? U weet niet of zij aangifte heeft gedaan van identiteitsfraude? Dat heeft ze gevraagd aan de politie. Ja, dat had weinig nut, want die hadden ook... zeiden ze, dus ik denk niet dat ze hem doorgezet heeft. Dat is een gek verhaal. Als je identiteitsfraude wordt bloedserieus genomen, krijg je zo'n dossier. Nou, nee hoor. Helder. En is zij naar de politie geweest? Voor identiteitsfraude? Dat durf ik niet te zeggen. Dat, moet Oké. ik echt, dat durf ik niet te zeggen. Heeft u voor ons een foto van Lizaira, zodat ik zie dat zij er Nee, ik heb anders geen uit... foto van Lizaira. Nee, die heeft hier niet heel lang gewoond. We hebben meerdere pleegkinderen gehad en dat komt en gaat. Oké. Nou, wij gaan even denken. Dankjewel. Oké, goed. Prima. Ik wens je een fijne avond. Rustig aan. Fijne avond. Oké. Dit verhaal is heel raar geworden. Ja, dus het zou gaan om 2 meiden die hier gewoond hebben. Ja. Lizaira en Kelsey.
die allebei afhankelijk dus de boel niet goed zaken doen, dan wel oplichten. Alleen zegt zij, die Kelsey is dan weer slachtoffer van identiteitsfraude. Ja, maar die andere dochter dan weer niet. Andere dochter niet. Want daar is dingen voor aan het oplossen. Ja. Maar het heeft allemaal met dezelfde accounts te maken de hele tijd. Ja, ik begrijp het ook niet. Nee. Dus ik vertrouw het, ik weet niet, ik vind het heel raar. Het is een raar verhaal. Ja, toch? Ja. Oké, we duiken in de auto nog even in de bedrijven die volgens de KVK ingeschreven staan op het adres waar we zojuist waren. En wat blijkt, er staat een bedrijf ingeschreven met dezelfde achternaam als die Kelsey heeft. En verder hebben we nog een vraag, want waarom zou je in hemelsnaam als oplichter gebruik maken van bestaande accounts en mensen geld laten overboeken naar rekeningnummers van een ander? In deze dus iemand met wie je niet zou samenwerken. Dat is of heel dom, of waarschijnlijker gewoon een onzinverhaal. En dus wederom rechtsomkeerd en terug naar het huis. Hi, ik heb nog één vraag. Ja. Ik snap iets niet. We hebben nog even zitten kijken in de Kamer van Koophandel, maar hier staat dan een bedrijf ingeschreven. Sales Consultancy. Nee, dat bedrijf is al lang weg. En wat was dat dan? Van wie was dat bedrijf Van mijn dan? zoon. Van jouw zoon? Ja. Waarom heet hij ook dan? Hè? Waarom heet je zoon? Dat is ook familie, maar die woont hier die woont in het buitenland. Wacht even. Ik heb dat toen overgenomen, maar ik heb hier geen zin meer Nee, wacht in. even. Nee, Ik ben aan we werk gingen het hier oplossen. inmiddels. We gingen het oplossen. Nee. Ik Je ben zoon aan heet... Dat kan toch niet? Ach, ze heeft zich weer vastgeluld. Ze heeft zich vastgeluld. Ja. Ja, zie je, het klopt Ja, niet. klopt niet. Komt er hier iemand aan? Hi, ja, wij zoeken een oplichter. Dat is fijn voor jullie. Ja. Ik ken hier helemaal niemand. Ik kom net van mijn werk af. Kent u Kelsey? Ja, dat is geen dochter van mij. Nee. We zijn hier een gesplitst gezin. Als je snapt wat ik bedoel. Nee. Ken je dat niet? Iets wat gesplitst is, wat gescheiden is. Oh zo, ja, ook nee, maar omdat het ingewikkeld was omdat jullie pleegkinderen zouden hebben. Rummy, die zijn gewikkeld. Doe nou niet zo flauw. Nee, dat is niet flauw, jongen. Dat is wel flauw. En, Kijk, en ik heb daar helemaal niks mee te maken. Ik wil het niet weten. Nee. Klaar. En die Lizaira heeft hier ook gewoond. Wie? Lizaira. Wie is dat? Oh, uw vrouw zegt dat hier Lizaira heeft gewoond. Een dakloze meid die... Weet ik veel, jongen, wat ze hier doen. Mijn broer en ik ben al het werken en ik zit al op de vrachtwagen. Dus, Maar die zei dat ze hier gewoond had. Dus het wordt eigenlijk een discussie. Ja, het is nu een raar verhaal aan het En worden. het wordt niet uitgezonden, want dan heb je fucking problemen maken. En wat en dan? En klaar gewoon. Ja, dat kan. Dat kan altijd. Mag je altijd doen. Maar het is een raar verhaal, want iedereen komt met andere namen. Ja, dat is fijn voor je. Ik heb geen naam Ik genoemd. probeer niks oplossen. Jullie zijn nou bezig met goedkope... Nee, dat is niet waar. we zijn er klaar mee. Henk, kom binnen. Ik heb de politie al gebeld. Kom op, ik ben het nou helemaal zat. Zeg, Maar u bent niks u op zegt net, oplossen. uw zoon heet... Dat zegt U u net. bent niks op En hij zegt, hier heeft helemaal geen Lizaira Hallo. gewoond. Oh, hé, daar heb ik niks van gezegd. Ik heb het op beeld, dus ja. Dat zegt hij net tegen mij. Ik denk dat we hier wel 50 mensen te wonen hebben gehad. Maar ik ben er echt klaar mee. Maar uw zoon heet... Mijn pleegzoon. Maar die woont hier ook al lang en al lang en al lang. Is dat de broer van Kelsey dan? Ja. Oké. En deze bedrijf die staat nu op uw naam en dat staat hier ingeschreven. Er staat hier geen bedrijf meer op mijn naam. Dat is oude Dat informatie. staat in de KVK. Nee, ik ben er gewoon klaar mee. Nee, maar u heeft niet gelijk. Ik ben er echt klaar mee. Ja, maar gaan de luiken dicht. Nee, dit is een raar verhaal. Het is zo'n raar verhaal. Het is een raar verhaal. Ja. Zou haar zoon zijn? Hij zegt dat hij geen idee heeft. Dan is Hij opeens herkent haar. opeens is het haar pleegzoon. Ja. En de Lizaira hij heeft geen idee. Nee, hij heeft geen idee. Hij heeft geen idee. Oké, als je nou denkt, ik begrijp er helemaal niks meer van na dit gesprek. Je bent niet de enige, dat hadden wij namelijk ook. En het komt niet alleen door het gebrek aan antwoorden, maar ook omdat Karin zichzelf behoorlijk en vaak ook tegenspreekt. En daarom hebben wij de belangrijkste dingen uit dit gesprek even voor je in beeld gebracht. Let op. Om te beginnen, wie hebben we hier nou eigenlijk voor ons? Nou, dat lijkt vrij helder, namelijk Karin. Met dezelfde achternaam als de moeder van Kelsey. Dus is Kelsey dan haar dochter of anders familie? Nou, dat weet Karin zelf eigenlijk ook niet zo zeker. Luister. Bent u familie van haar? Nee, ik ben ook geen familie van haar. Bent u haar tante dan? Familie. Familie? Nee, oké, familie. Dus Lizaira is uw pleegdochter? Ja. En Kelsey niet? Dat is uw nicht of zo? Ja. Dat is hoe zit dat precies? Dat is een dochter van mijn zus. Ja, verder hoort Karin voor het eerst over de oplichting en heeft vooral geen idee. Zij gebruikt rekeningnummers van...
Dat bent u, toch? Ja, waarom is het dan dat ik er voor het eerst van u van hoor? Ja, is raar. Logisch dat ze schrikt ook. Maar voor iemand die voor het eerst hoort over de oplichting... weet ze er kort daarna wel opmerkelijk veel over te vertellen. Hoe lang speelt dat? Ja, jarenlang. 2, 3 jaar. 2, 3 jaar. Ja, hetzelfde geldt voor Kelsey's eventuele aangifte voor identiteitsfraude. Eerst laat Karin Scheugen haar weer even in de steek. En is zij naar de politie geweest? Voor identiteitsfraude? Durf ik niet te zeggen. Maar kort daarna weet ze er gelukkig weer van alles over te vertellen. U weet niet of ze aangifte heeft gedaan van identiteitsfraude? Dat heeft ze gevraagd aan de politie. Ja, dat had weinig nut. Goed. Het is dus niet de eerste keer dat Karin over oplichting hoort. Sterker nog, ze begint zelf over een recent akkefietje met haar eigen Marktplaats-account. Ik heb zelf wel pas een akkefietje gehad. Marktplaats was, daar kan ik niet meer in. Ik had zelf wat verkocht, ja. En welk artikel was dat dan? Ja, dat ging over paardenspulletjes. Ik heb wat artikelen wel verstuurd en sommige niet. Die heb ik nu netjes terugbetaald, dus er is niks aan de hand. Maar even later verandert ze dit verhaal. Het zou nu gaan om niet haar eigen account, maar dat van Lisaira. Door dat gesloten Marktplaats-account. Ja. Dat heeft Lisaira heeft daarmee te maken. Ja. Die zijn netjes terugbetaald. Ja, en over Lisaira gesproken, wie is dit nou eigenlijk? Bestaat zij wel? Nou, volgens Karin wel. Dus Lisaira is uw pleegdochter? Ja. Oké, alleen opvallend is dan dat haar man, Henk, er toch heel anders over denkt. En die Lisaira heeft hier ook gewoond. Wie? Lisaira. Die is daar. Ja, ook opvallend. Lisaira, Kelsey en Karin hebben allemaal dezelfde problemen met hun Marktplaats en Facebook-accounts. En dat is namelijk het volgende. Wat ik begrepen heb, is dat de account, dat ze daar helemaal niet zelf niet in kan. Nou, Marktplaats was, daar kan ik niet meer in. Nou, ik weet wel dat er een Facebook-account is van haar, een hele oude. Ja. Daar kan zij al jaren niet meer in. Ja, oké, die mensen die, door dat gesloten Marktplaats-account. Ja, het is ontzettend toevallig dat dit nou net hen allemaal overkomen is natuurlijk. Nog toevalliger is misschien wel dat al deze accounts blijkbaar gehackt zijn door dezelfde oplichters die vervolgens gebruik maken van rekeningnummers op de namen van Karin en Henk om het geld naartoe te sluizen. Of, kan ook, is dat misschien helemaal niet zo toevallig en slaat het eigenlijk, we hebben even gerekend, precies nergens op. Want waarom zouden de oplichters het geld naar rekeningnummers van Henk en Karin laten sturen? Hoe komt het geld dan bij hen? Goed, is alles nu duidelijk? Zeker niet. Maar wat wel duidelijk is dat de antwoorden, of in ieder geval een deel daarvan, bij Henk en Karin liggen. Kelsey kunnen we nergens vinden. En dus brengen we nog 1 bezoekje aan Karin en Henk. Met genoeg vragen waar zij hoogstwaarschijnlijk wel de antwoorden op hebben. Nou, dit kan niet anders dan weer gezellig worden. Andere auto? Ja, ik weet ook niet wat voor bus dat nou is. Wat vroeger ook niet zo, toch? Dat hij deze sport. Weet ik niet meer. Het was ook donker, hè? Ja, dat is wel waar. Ik hoop gewoon dat Kelsey open doet, eerlijk gezegd. Ja, het kan natuurlijk ook zo zijn, want de buren zeiden, Kelsey woont hier. Ja. Oh, er ligt wel een brief in de brievenbus. Dat betekent meestal dat ze niet of even niet thuis zijn geweest. Godverdomme. Huh? Ja? Wist je dat het man, vrouw, kind was? Vrouw? Vrouw. Oh, dan is Karin thuis. Ja. Misschien is ook een pleegkind van 50. Je weet het niet. Ik weet het niet, Ze hè? er wel 50 gehad. Ik bel nog 1 keer aan. Karin? Ik heb nog een vraag. Goed, we weten dat Karin thuis is, maar die heeft nog geen zin in een gesprek. En dus doen we eerst even een rondje straat. Wat weten de buren eigenlijk van deze mensen? Wat weet u over die mensen? Want er gaat volgens mij iets mis daar. Ja, dat wordt al erg mis. Kunt u daar wat over vertellen? Oh ja? Ja? Weet u waarom, politie? Dat er wel valt is dat er straks wel een activiteit is, maar dan wel politie aan de staan. Oké. Zou het dan die zoon zijn? Zeg je? Zou het dan die zoon Ja, zijn? dat weten we dus niet. Die het geld op hun Het is rekening ook moeilijk om je eigen zoon te verraden. Of pleegzoon. Ja, Ja. ik weet het ook niet. Nee. Het gebeurt in ieder geval in dit huis. Karin? Als je niks te verbergen hebt, dan doe je dit toch niet? Karin, ik heb nog toch even een vraag. Het gaat namelijk over
over een inconsistentie in je verhaal en een foutje. Kunnen we beter maar even helpen. Precies. Ja. Nou, er komt iemand naar beneden volgens mij. Oh ja. Mag daar niet weer. Ja, sorry, we hebben nog echt een vraag even. Karin, er klopt iets niet. Wat je gezegd hebt, Karin. Kom we nou even uitpraten. Oké, wat weten we nu? 1. We weten dat Rosa uit het begin haar geld nog niet terug heeft. Nee. We weten dat Marielle van halverwege haar geld wel terug heeft. Dat was bij de poort hier. Ja, opeens daar werd het over gemaakt. Verder zijn er heel veel dingen tegengesproken. Die gaan we niet allemaal herhalen. Maar er zijn heel veel incongruenties en leugentjes en dingen die niet goed gaan. We hebben even de buurt gepolst. Er schijnt, ik herhaal, er is hier altijd wat. Ja, veel politie voor de deur en er gebeurt hier van alles. Nou kan ik dat natuurlijk niet checken, want ik kan het huis in binnenlopen. Maar er zou dan gehandeld worden op niet zo nette manier verschillende zaken. Ja. Om het zo even te noemen. Nou, dat komt ons Iets bekend mis voor. in dit huis volgens mij. Op dit adres. Ja. Eigenlijk is onze vraag even aan jullie. Speur even mee. Weet je nou dingen over de Kelsey, die slachtoffer zou zijn van identiteitsfraude, als we Karin moeten geloven? Over de man en de vrouw, misschien een van de broers, dat hoor ik ook hier voorbij komen. Laat ons even weten. boos@bnnvara.nl. Ja, precies. Voor de zoektocht nog even. De missie is het geld terug voor de mensen die ons gemaild hebben. Maar er zijn natuurlijk nog veel meer mensen. Je zal ook zien, na deze aflevering komt er nog veel meer boven water. Waarschijnlijk wel, ja. Dat denk ik ook. Speur met ons mee. Als je dingen weet, we horen het graag nogmaals. En verder tot volgende week. Goed, voorwaarts. Nee, dat ze? Galop. Galop. Tot volgende week. Oké, mega ingewikkeld en ook raar verhaal. Maar in ieder geval klopt er weinig van het verhaal van Karin. Nou, weet jij meer over deze zaak? Wij willen het weten. Mail ons via boos@bnnvara.nl. Abonneer op ons kanaal en wij zien jou volgende week. Zo, zag je? Kan je niet zo. Nee? Zie je weer dingen die er niet zijn? Nee, denk ik. Dat geeft toch helemaal niet? Ook jouw leven. Hey, vrienden, als je dingen wil zien die er wel zijn, ga naar onze Instagram. Toch? Daar kan je dingen zien die er wel zijn over zaken die we maken en afloopjes. Abonneer op ons kanaal. Vinden we fantastisch. 600.000 abonnees. Verstevigt onze positie ook. Zou zo geinig zijn. Ja, laat in de comments achter wat je vond, wat je voelt, hoe het met je gaat. Wat er maar je opkomt. Precies, zo is het ook. En duimpjes omhoog. Helpt ons ook ontzettend. Zeker. Tot volgende week. Bedankt. Ik zie het nu ook. Niet best.